Goedenavond, het is zaterdag 14 november en dit is Zeeland Nu met een overzicht van het nieuws van vandaag. Dit zou wel eens de trend van oud en nieuw kunnen worden, karbietschieten. Gisteren maakte het kabinet bekend dat er met oud en nieuw geen vuurwerk mag worden afgestoken. Het verbod is volgens het kabinet eenmalig en bedoeld om extra druk op de zorg weg te halen. En dus zou karbietschieten wel eens een leuk alternatief kunnen zijn. Sinds gisteren begonnen ze op te bellen van kan ik het bestellen, kan ik het afhalen. En als ik ze afhaal, kan pas vanaf derde kerst. Dan gaan we pas eigenlijk kopen met de verkoop. En vanmorgen waren we weer al, ik moet karbiet hebben, je hebt toch wel? Nou, ik zei, dus voorlopig is er genoeg. Dus je kan toch merken op een run. Elk jaar verkoopt hij zo'n 120 kilo karbiet. Maar dat zal dit jaar wel wat meer zijn, verwacht hij. Ja, ik denk gewoon 200 kilo en dan houdt het ook wel op. Want de meeste mensen, die hebben nog geen voorraad. En ja, je weet gewoon met 1, 2 kilo kan je gewoon een paar uur spelen. En waarom moet je dan te veel hebben? Dat is ook niet nodig. Geen vuurwerk dus met oud en nieuw. Dat peilde de mening van een paar jongeren in Oost-Soeburg. Ik vind het eigenlijk best wel jammer. Ik bedoel, het is al een rotjaar geweest en dan gaan ze dit ook nog van ons afpakken. Het is wel gewoon traditie. Ja. Dus ja, ik vind het best wel jammer. Maar nou kun je wel karbiet gaan afschieten. Hè? Zou je dat gaan doen? Ik denk dat dat hier in de buurt niet zo heel veilig is. Ik vind het een beetje jammer. Waarom? Omdat het dan zo stil is om 12 uur. Dan merk je er ook niks van. Ja, ik vind het een beetje overbodig. Waarom? Ja, het is toch wel gezellig. Het is maar 1 keer in het jaar. Dus ik vind dat je er wel gewoon mag vieren inderdaad. Maar je mag wel karbiet afschieten. Zou je dat doen? Ja, dat lijkt me wel grappig. Het is wel gezellig. Ja, ik zou vuurwerk afsteken. Ja, nu zal ik er wel wat meer gaan opletten. Maar ik zal het nog steeds doen als ik eerlijk zou zijn. En je mag wel karbiet afsteken. Zou je dat gaan doen? Nou ja, als ik dat zou hebben, zou ik het zeker doen. Dat lijkt me heel leuk. Ik denk dat naar het boerenland dan maar gaan. Hè? Een grote verrassing vanochtend bij de intocht van Sinterklaas op tv. Verschillende kinderen en burgemeester José van Egmond uit Reimerswaal mochten op bezoek bij de Sint. Kom er even bij staan, burgemeester. Zo te zien heeft u niet alleen tekeningen meegenomen, hè, en de kinderen. Nee, dat klopt. Dat zijn echte Zeeuwse babbelaars. Oh, dat zijn echte Zeeuwse babbelaars. Oh, nou, dan kan ik het beter aan jullie vragen wat je hebt meegenomen. Nou, voor Zeeuwse babbelaars zeggen ze niet veel, burgemeester. Normaal gesproken is er een grote intocht, maar omdat dit jaar alles net even anders gaat, kwamen vanuit heel Nederland delegaties naar de Sint toe. Oh, wacht even. De snoepjes zijn de Zeeuwse babbelaars en die gaan de Zeeuwse meisjes aan Sinterklaas geven. Oh, sorry, ja nou... Geef ze maar aan de Pieten, Sinterklaas. Ja. Zeeuwse babbelaars. Oh, wat heerlijk. Ik ben dol. Heel lekker. De visite bij de Goedheiligman werd in het diepste geheim voorbereid, omdat het natuurlijk niet de bedoeling was dat er te veel bezoekers op af zouden komen. 160 Zeeuwen met een chronische aandoening deden vandaag met een zelfgekozen wandelafstand mee aan de challenge van Zeeland in Beweging. Doel van het project? Meer bewegen. Wandelen is dan laagdrempelig. Het daglicht, de natuur, prikkels, op een simpele manier werken aan je conditie en heel veel meer. Het kan zo zijn dat je zelfs door in beweging te komen het gebruik aan medicatie kan verminderen. Dat wandelen veel gezondheidsvoordelen heeft, hebben Wil de Graaf en Kobi de Keizer uit Zierikzee aan den lijve ondervonden. Ze deden voorgaande jaren ook al mee en merken verschil. Ik had bloedvaatvernauwing in de benen. Ik kon haast niet meer lopen. Ik heb reuma. Ik ben best wel heel erg ziek geweest. Ik heb ook tegen de diabetes aangezeten. Ja, nou ben ik vanaf. Dus ja. Zachtjes aan ben ik weer wat gaan wandelen. Toen ging het steeds beter, elke keer een stukje verder. En nu gaat het zo goed. Ik kan al 10 kilometer aan, soms meer. Van de zomer heb ik 5 keer stukjes van het Pieterpad gelopen met mijn man. Dus ja, dat is zo bijzonder. De dames zijn daarmee een goed voorbeeld van wat Zeeland in Beweging met deze challenge wil bereiken. Ja, wij hopen mensen in beweging te kunnen zetten op allerlei manieren. Of dat ze nou gaan wandelen, of dat ze gaan zwemmen, of wat dan ook, fietsen. Het kan van alles zijn. Maar als mensen maar in beweging komen en gemotiveerd zijn om aan hun gezondheid te werken. En daarin ook het vertrouwen kunnen vinden om in beweging te komen met hun chronische aandoening.
De organisatie van de Tax Pro Classic, de enige Zeeuwse beroepskoers, heeft een streep gezet door de editie van 2021. De wedstrijd zou op zaterdag 6 juni gereden worden, maar dat gaat niet door. Volgens de organisatie steekt het coronavirus een spaak in het wiel van de Tax Pro Classic. En ja, dan is het moeilijk fietsen. De organisatie zegt dat er onvoldoende expertise, mankracht en financiële middelen in huis zijn om een goede wedstrijd te organiseren, die aan strenge regels moet voldoen, ook in coronatijd. En daarom vindt men het onverantwoord om op zaterdag 6 juni te gaan fietsen. Een van de problemen is dat het huidige bestuur na het vertrek van voorzitter Kees Bal nog niet op sterkte is. Het bestuur bestaat nu uit 3 personen en de 3 durven het niet aan om de bestuurders aansprakelijkheid te dragen als er iets zwaar misgaat. Het is al de 2e keer dat de wedstrijd niet doorgaat. Ook dit jaar ging het niet door vanwege corona. De laatste editie werd in 2019 gereden en toen was sprinter Dylan Groenewegen de sterkst op Neeltje Jans. Hij gaat de boeken in, voorlopig als de laatste winnaar van de Tax Pro Classic. Goedenavond mensen, we hadden vandaag eigenlijk best wel lekker herfstweer met veel zon en droge condities. Er was sprake van hoge wolkjes. Op deze foto is cirrocumulus te zien. En daarnaast ook veel zonneschijn. In de loop van de ochtend klaarde het op, want het regende in eerste instantie nog en het was in de vroege ochtend ook bewolkt. Vanavond en vannacht hebben we een toename van de bewolking en we zien dat er ook af en toe wat lichte regen kan gaan vallen, vooral in het westelijk deel van de provincie. De minimumtemperaturen blijven aan de hoge kant met 10 tot 12 graden. Morgen krijgen we een heel ander weertype, want er komt een harde zuidwesten te staan en we krijgen perioden met veel regen, waarbij er minstens 10 mm neerslag gaat vallen. In de loop van de middag volgen er dan buien en komt de zon aan het einde van de middag misschien nog even tevoorschijn. Het is ook zacht met maximumtemperaturen van 15 of 16 graden. Volgende week maandag hebben we in instantie nog te maken met een aantal buitjes, maar in de loop van de week volgt er een geleidelijke verbetering waarbij de zon tevoorschijn komt en we overwegend droog weer gaan hebben met een maximumtemperatuur van ongeveer 12 graden. En dat is zo'n beetje normaal voor deze tijd van het jaar. Tot zover het nieuws van vandaag. Zometeen Zeeland de Week met het belangrijkste nieuws van de afgelopen week op een rij. Tot straks en anders alvast een fijne avond.